We kennen de hoogste baas van het havenbedrijf Rotterdam vooral van een grijs pak met stropdas. Maar vandaag trekt hij heel wat anders aan. Nou, het is ook grijs, maar het is wat warmer dan het normale pak. Dit is al een lange wens die vandaag in vervulling gaat. De biodiversiteit en de natuur, de waterkwaliteit is echt goed. Goed, ik ben hier niet zozeer voor de natuur. Ik ben natuurlijk nu ook voor het havencomplex. Voor de arcademuren, de integriteit en het goede werk wat hier verricht wordt. En ik ben een amateurduiker met flessen op mijn rug. En hier sta ik in een heel groot pak met een grote helm. Dat doe ik normaal gesproken ook niet. Dus ik vind het ontzettend fijn en leuk om te zien hoe mensen aan het werk zijn, dag in dag uit. Om die haven in optimale conditie te houden. Ik zeg plons. Ik doe het graag, het is een beetje warm zo. Gaat uw gang. Met spinazel. Ja, die kijkt. Hoe liggen die kademuren erbij hier? Ja, heel goed. Heel goed. Rotterdam heeft een fantastisch inspectieprotocol. Dat periodiek worden alle kaders worden gecontroleerd op openingen, deformaties. En dat heeft als voordeel dat het haven Rotterdam nooit voor verrassingen, echte verrassingen komt te staan qua onderhoud of grote reparaties. Dat het eigenlijk altijd goed bijgehouden is. Even het loodje geven. Dus en ze blijven zo meteen op een gedeelte van een meter of vier hangen. Dus dat is weer heel mooi zicht met de zon. En daar zie je eigenlijk het meeste. Want hoe dieper, hoe donkerder, hoe minder je ziet. Heb je een mosselen gespot? Nee, maar ik zie wel oesters. Oesters. Krabbetjes. Maar op zich gaat het goed? Ja, wel, gaat prima. Hé, daar komt-ie. Zo, nou, weer wat vrije zuurstof. Zo, mooi onder water. Hard werken ook. Het is zwaar, het is dat pak, dat geeft toch wat beperkingen in je bewegingsvrijheid, om het zo maar te zeggen. Maar mooi te zien, die kademuur, veel onder water leven. Ja, en wat komt nu op kantoor te hangen? Het grijze pak of dit duikpak? Het grijze pak zit wat comfortabeler dan dit pak, dus ik denk dat het bij het grijze pak blijft. Ja, dat was toch.